Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De manager van Centrum Supermarket Mahai is gisteravond gewond geraakt bij een overval. Bij het sluiten van de zaak werd de manager overvallen door een gemaskerde en gewapende man die toegang tot de kluis eiste. De manager legde uit dat er geen kluis is en bood de overvaller aan het geld te geven wat hij op dat moment bij zich had. Daarop werd de overvaller boos en sloeg de manager in het gezicht met zijn pistool. Daarna ging hij er vandoor met 500 gulden. De manager heeft medische hulp gekregen en de politie is een onderzoek gestart. De nieuwe directeur van het Curaçao Medical Center, Ingemar Merkies, moet volgens de inspecteur van de Volksgezondheid een inwerkingsprogramma volgen en dat ten aanzien van de omgang met de verschillende deelgroepen die gezamenlijk de Curaçaose gemeenschap vormen. Dat is de conclusie van een onderzoek naar vermeende discriminerende uitlatingen van Merkies over Arabieren. Uit het onderzoek concludeert de inspectie dat die uitspraken niet discriminerend zijn bedoeld en voor de naaste medewerkers van Merkies ook niet als zodanig zijn ervaren, maar ze zijn wel kwetsend overgekomen voor een deel van de Arabische gemeenschap op Curaçao en daarom moet Merkies verplicht een inwerkingsprogramma volgen. Het arrestatieteam van de politie heeft gisterochtend 3 huiszoekingen verricht in de wijken Berg Altena en Nieuw-Nederland en in een huis aan de Rodeweg. Daarbij werden in totaal 2 mannen gearresteerd. De politie verdenkt de mannen van het plegen van een gewapende overval op een truckipang aan de Santa Rosaweg. Dat gebeurde op 25 augustus. Bij de huiszoekingen zijn verschillende voorwerpen in beslag genomen en worden nader onderzocht. De woordvoerder van de kustwacht, Sally Clement, heeft aan Extra bevestigd dat er nog steeds geen spoor is van de verdwenen vissers. Het gaat om Anthony Nicolina en Sigmar Melvoor. Ze zouden vrijdag weggegaan zijn uit Curaçao en hebben later de kustwacht gebeld vanaf hun boot dat die water maakte. Daarna is er gezocht naar de vissers, maar is er alleen een koelkast gevonden en enkele brokstukken die waarschijnlijk van de boot zijn. Van de vissers is tot nu toe nog geen spoor gevonden. Ze zouden zijn gaan vissen in het territorium. Nummerkantoren hebben tot nu toe nog geen alternatief kunnen vinden voor een bankrekening op Curaçao. En het lijkt erop dat ze vanaf 30 november daadwerkelijk niet meer gebruik kunnen maken van een lokale bank. Dat meldt de Extra vandaag. Robbie's Lottery was een zaak begonnen tegen de MCB-bank, maar tot nu toe is er nog geen oplossing gevonden. Ook de minister van Financiën, Kenneth Gijsberta, heeft zich ermee bemoeid en geprobeerd om andere banken zover te krijgen dat ze de bankrekeningen van Robbie's Lottery gaan openen. Dat is tot nu toe nog steeds niet gelukt. Het is niet uitgesloten dat er meer rechtszaken gaan volgen nu. De Curaçaose bokster Jemima Betrian heeft bij het WK in het Russische Ulan-Ude de 8e finales in de klasse tot 57 kilogram gewonnen. Ze versloeg eerder op punten Aljan Goyabekova uit Kazachstan. Daarvoor won ze al van de Italiaanse Alessia Messiano. Vandaag bokst Betrian tegen de Russische Lyudmila Vorontsova. De winnaar krijgt een plek bij de laatste 4 op het WK. Lenin Moreno, president van Ecuador, heeft een avondklok ingesteld rondom de regeringsgebouwen in de hoofdstad Quito. Tot 1 november is het van 8 uur 's avonds tot 5 uur 's ochtends verboden om zich bij de regeringsgebouwen op te houden. Dat staat in een bekendgemaakt decreet. De noodtoestand blijft in ieder geval tot 1 november van kracht, maar gaat misschien ook langer duren. Demonstranten waren eerder deze week korte tijd binnengedrongen in het parlementsgebouw van Ecuador. Het parlement heeft zijn zitting daarom uitgesteld. Moreno vindt dat zijn regering moet uitwijken naar een ander gebouw om veilig te kunnen vergaderen en het land te kunnen leiden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.